Zo mensen met bar alles maar Odi. De groetjes gaat uit naar iedereen. Jullie krijgen allemaal de groeten van mij. Meyere ome sani, meyere ome tori etaki, meyere ome sani. Maar someone accident ma. De massa effetti om wagi. Ministers effetti om wagi. Ubai uwagi ustrefi. We kissing no for money no. Ubai uwagi ustrefi. If you want to ride Lexus, if you want to ride Heifutu Wagi, if you want to ride Ford Ranger, if you want to anato biso tu Wagi you want to ride. Funa D-Max you want to ride, go buy you Wagi you Srefi. And if you want to groom, say passie. If you want to perceel, say passie. Na Hoofdweg. Ga zelf kopen. Lanti ne gisma grona Hoofdweg sei passie. Want de malek yogi na de man dat na eerst maar zei voor voeding grond dat hij teke. Dus beste mensen, walos ma emeke tobi emeke jugu om lanti wagi, om Ford Ranger, de feti om wagi, de wani go naar rechter om lanti wagi. Om lanti wagi de wani go naar rechter. Terwijl ala desma dati, ala man chan, opo amoni gwete na 200.000 giden de kisi, toka moni no saide ete. Da want tuman wani contacti rommel tap mi tijdlijn. Maar if je contacti rommel tap mi tijdlijn, mi oblokkeer you, mi na gaman kweki mi. A gaman kweki mi na dagason kweki mi, a demanda adesama dati kweki mi, atendim be de pikin boy. Behalve die mwa Nederland dan mijn ouders kwek naar Nederland, maar atendim be de pikin boy na gaman, dat is adesama dat kweki mi. En desma dat leer mi dat, kutul letifasi, recht voor één, recht voor iedereen. Wat NDP'er be ko schrijven, want toen dat mi tijdlijn, mi so rama dat lukuno brada. If you know de recht voor één, recht voor iedereen, inom kon jij er. Want alla de sani san chan be do, sami no lobby. If NDP doe de san dat mi no lobby to er. En mi etaki, recht voor één, recht voor iedereen. En no verkiezingen pasaka. Dus mine focus tap. Sma mine focus tap partijen, mine focus tap bapa. De san dat mi nabi tengi de san dat no. Verkiezingen pasaka. If you kon fulfill me, dan mi o go life tap you nanga you partij nanga you basi. Dat na if you kon fulfill me. Maar no mi na focus tap sama bika verkiezingen pasaka no. En ala de sama dimbe bali di gabe ye. Den kisi den pa imanka. Den boko saka gwete na grono no. Dus mi na focus tap sama no. Maar if you kon sukumi mo fuda mi go life tap you nanga you basi. Beste mensen. No de akonde fuwija da umesa mai pina enya konde ko takui ala mala e pina enya konde no mai mu buy you eigisani spare you money da I buy you eigisani mi ala sami abi mi spare mi money da mi buy daarom mi mama pi mas mamwani frei mi mama pi made mi kosi sama mwani channa ala de mi koshamate mwani bika kaulo no gim next no gim next me koshaman temwani me koshaman. Ama no man piki tok. Na wafu de mama piki. Na wafu de niet eens mi beere mi mati sniper be kreilas over perceel. Yon brada. Efu befende wan pisi perceel amindi busi mbo breitiere. If mi befende wan pisi perceel amindi busi mi bio breiti. Akaulo chan no gimi next ama no gimi. Mi no vende niet eens wan pisi perceel amindi busi. Mi no vende. Daarom me kosha man te muwani me. De man dat na he. Tot en met 2030 me kosi chan. Tot en met 2030 me kosi de man. Te aman pay mi. Da koti da tobi da che koti. Ate chan pay mi da koti da atobi da che koti. Want de politieke partijen ja. De politieke partij ja. Mensen, je moet voorzichtig. If de maya giwan sani inomak taki vrij.
Plus te taki Friday kon teke asambaka. Iya tok, Dijkstil. Jermaine Dijkstil. Grona grontok. Efi kiswan pisi grona mindi busi. In de tevreden asan dat taki kiswan pisi grona mindri busi. Mi dati. Ef mi be kiswan pisi grona mindri busi. Mi no bo tak next. Mi bo te kagro gewoon. Mami. Mi no fende next. Jogi fufuru ala den grond teke. Jogi teke pasa 1000 hectare. Jogi teke. Ama fufuru ala den grond teke. Dan mi. De man di mi ere e kreeg dat de fende grona mindri busi dis dati. Bala. Grontang grong. Wis you fenda grona mindri busi grontang grong. En Idris Pespal mokariu neng echte no. Idris Nijpal nanga yumi etaki. Idris Nijpal isende want to berichten gimitok. Idris Nijpal. No, wacht. Idris Nijpal, ik zal Nederlands praten nu met jou. Idris Nijpal, je hebt een aantal berichten voor mij opgestuurd. En jij zegt, Idris Nijpal, jij zegt dat ik kan helemaal niet bewijzen dat ik gewerkt heb voor VAP. En ik kan niet bewijzen dat ik Chan heb verdedigd. Idris, heb je stok in je hoofd, Idris? Idris Nijpal, heb je in je hoofd? Je moet alvast weten dat Benny Miranda is niet bang voor jou. Benny Miranda is niet bang voor jullie. Idris Nijpal, ik heb gewerkt en jullie moeten gewoon betalen. Dat is het. Ik heb Chan 18 maanden verdedigd en jullie moeten dat gewoon betalen. Ik wil geen gezeik, ik wil geen gehoor, ik wil helemaal niets horen. Jullie moeten dat gewoon betalen. Idris Nijpal, ik zal je iets vragen. Jij zegt, Idris Nijpal, jij zegt ja, ik kan helemaal niet bewijzen dat ik gewerkt heb. Dat zeg jij. Terwijl, Idris Nijpal, je weet dat de hele wereld weet dat ik gewerkt heb. De hele wereld. Van hier tot Amsterdam, tot Rotterdam, tot Den Haag, tot Tilburg. Weet de hele wereld dat ik gewerkt heb. Dat ik Chan constant heb verdedigd. De hele wereld weet het. En jij, Idris Nijpal, en jij zegt ja. Jij zegt, Benny Miranda, jij kan niet bewijzen dat je gewerkt hebt. Idris Nijpal, je hebt in je hoofd, denk ik, hè? Je hebt echt in je hoofd. Om zoiets te zeggen, Idris Nijpal, jij zegt, nou ja, Benny Miranda, jij kan niet bewijzen dat je gewerkt hebt. Kijk, een paar journalisten bellen me vanuit Nederland, maar ja, ik ga nu niet opnemen. Want het zijn die mensen, van die kameraden van mij daar. Maar, Idris Nijpal, jij zegt, ja, ik kan niet bewijzen dat ik gewerkt heb. Idris Nijpal, jij hebt in je hoofd. Idris Nijpal, weet je nog, wij hadden 7,5 miljoen Amerikaanse dollars overgemaakt aan een bedrijf, hè? En ik moest het verdedigen tot Idris Nijpal. Ik moest alles verdedigen. Zal ik het hele verhaal vertellen, Idris Nijpal? 7,5 miljoen Amerikaanse dollar. Om te weten, om precies te zijn, in SRD is het bijna, nou plus minus, 260 miljoen ongeveer. Ongeveer 200 miljoen, 250 miljoen SRD. Hadden wij overgemaakt aan een bedrijf op basis van mondelinge afspraken. Idris Nijpal. Op basis van mondelinge afspraken hadden wij dat gedaan. Toen hadden we ook, toen bestond er ook geen contract, Idris Nijpal. Er bestond toen geen contract, toch? Dus Idris Nijpal, mijn afspraak met jullie, met Chan en dergelijke. Wij hadden weliswaar een mondelinge afspraak, welke jullie niet ten uitvoer hebben gelegd. Want jullie hadden het ten uitvoer moeten leggen. Jullie zijn degene die alles ten uitvoer. Jullie moesten alles ten uitvoer leggen. En jullie hebben verzuimd alles ten uitvoer te leggen. Dat betekent dat jullie in gebreken zijn gebleven. En jullie moeten mij vooralsnog betalen. Idris Nijpal, heb je gehoord? Je pleit wel konima Idris Nijpal terwijl niks in Osabi. Contact naar mijn Nederlands. Idris Nijpal, je pleit wel konima met je fake account Marcus Apensa. Is Idris Nijpal hoor mensen, met zijn fake account Marcus Apensa. Daar is wel professor. Amano tak Nederlands, hij kan een beetje schrijven. Idris Nijpal, hij kan een beetje schrijven, maar hij kan niet praten. Vocabulaire is hij heel slecht. Idris Nijpal,
zijn articulatietechnieken is niet goed. Hij kan niet articuleren. Idris Nijpal kan niet articuleren. Hij is echt slecht. Eigenlijk, Namibe leerde man dat hij taki. Namibe leerde man dat hij Nederlands. Maar like Idris Nijpal. Zelfs Chan no man takwam boemo Nederlands. Chan e bla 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 bla. Mama no man takwam boemo Nederlands. Chan. Amibe leerde man dat hij. Oké mensen, ik ben klaar met praten. Maar brada Chan, je moet pay you pay man. Je moet pay me you money. En de massa effecten in DNA om Ranger, Ford Ranger, Lexus, noem maar op, D-Max, we fetti. A president betaki ano bij Wagimoro. No a president betaki augo yu wagi. Weten jullie wat dat kost? Het huren van een auto, weten jullie wat dat kost? Jere no, unom konanga semsani fu VAP tap unu jaere. Unom, want sowieso VAP, de man dat die, na de moro bigi bedriegers de dape. VAP, dus uneteer de man dat moro, maar NDP, unom konanga de sem streken voor VAP na unu tapuja. Dat je taki ja, wij gaan geen auto kopen. En dan zeg je morgen, we gaan auto huren. Pres, no je tron tumo voor guerre. Na tumo for gon ye tro no. Tumo for gon. A gon fie begin kisi tumo for no. Je taki die zit de. Tamara itaki zo. Tra Tamara itaki zo. AUB ophouden. Ophouden daarmee. Teken mi aini lobby. Groetjes, bye bye. Ciao. One love.